Het is de BMW weer. Het DWS A4. Hier maakt we voort. Ik ben onderwijs naar Dan Moord, naar Liesinga. En ja, voor mij is hier een auto beschikbaar. Maar ik word er niks uit. Ik ga namelijk een goede fiets. Dus kijk daar achter best. Hier is al bezig. Hoppakee. Ik ga hem direct uitkrijgen. Of erin krijgen. Ja, de bocht omhoog. Oh, mooi werk, nee? Ja. Dit is ook Wat? dit is ook ondernemen. Ja jongens, dit is ook freelance. Ondernemen, ja, we zijn ondernemers, hè. Ik heb zo'n freelancer nemen, maar we zijn eigenlijk gewoon ondernemers. Zeker. De Apple rotzooi, voor die Apple rotzooi. Ja, in principe is een iPhone is ook iets voor bejaarde meesten, net zo goed voor een smartphone werken. Omdat het gewoon zo simpel is. Dus als een iPhone had, dan is het in principe gewoon een simpel figuur. Dat is mijn stelling. Hier jong. Jeetje jongen, iets denk je jong. Zeker. Zit in mijn vinger. Nou, zie je, dan zit er zo'n heel Zo goed is een nieuwe iPad Pro. Die met die zo'n grote... ik zei laatst ook zo'n gast, maar zo'n iPad Pro, ja, dat ding gewoon, kan je maar een curve televisie op een paard. Wat goede muziek draaien, dan kipt het meer, dan best meer geneigd dingen te kippen. Ik wil wat kippen, ja. Doe maar een chip en pen. Ik wil een high-rise deluxe, adjustable charging stand. Tap. Nou, is het gelukt? Ja, zeker. Hoop ik. Cool man. Ja, die had het theater. Oh, hey, nou. Wat gebeurt er nou nog, hè, Del? Wat er gebeurt, hè? Ja. Ja, kijk, die krijgt je sleden eraf, hè? Ja, hè? Ja, hè? Wat verdorie zeg. Ja, stom, hè? Ja. Ga gewoon door. We gaan gewoon door. Nou, prima. Hallo meneer. Komt u uit Beetgem? Nee. Nee? Nee. Wat is hier aan de hand? Je bent gewoon illegaal hier ballonnen aan het oppompen. Ja. Oh, en ja, nee, hoe zou ik het zeggen? Heb je er zin in? Ja, nou ja, we gaan alleen bij de aankomst aanwezig zijn. Dus. U mocht niet, verder niet aanwezig zijn? Nee, de rest is gewoon voor henzelf. We zijn oké. collega's. Ja, oké. Moet je wat afstand houden, hè? Ja, een beetje wel. Werk en privé gescheiden houden. Ja. Geniet van alles. We wensen jullie een geweldig mooie en leuke bruiloft. Zo, daar hebben we Kai Behuring. Aan het einde van deze maand heb ik een betere camera van Joey, want ik heb af en toe een beetje last van trillige hand. Ja. En dat is vooral zeg... hebben. Hey, heren, een biertje of wat? Ja, op zich. Weet je, als je goede inhoud hebt, pak gewoon nog in erbij. Hey, ja, waar haal ik die vandaan? Het is dit. Huppakee. Hartstikke idee. Nou ja. Heren, ik ga lekker zitten. Ja, nou, kijk even een drankje gewoon op het terras. Mooi wat eten. En daarna op fietsje naar huis. Want de boel is overstroomd. Want de boel is overstroomd inderdaad. Is net zo mooi. Ja, mag ik net zeggen, want dan mag ik daar nog snel net nog. Daar ik de hoer sta, dat is alles prima in water. Ik zou bij het stappen. Ik wil deze fiets aan de kant zetten, joh. Ik wil het echt niet, hè. Ik heb dat ding in de hol, joh. Wauw. Nou, bedankt voor het zien. Vond je het leuk, doe dan toe omheen. En abonneer die. En dan volg je op mijn vlog. En dan hoef je niet te missen. En dan hoop ik 10 jaar weer in de auto. Want,
Alhoewel, dat is ook wel lekker hè. Zit je goed erin, dus het is lekker fris. Hey. Nou, vind ik wel goed, zou ik er mee gaan. Maar tot de volgende keer. Doei.